Hallo allemaal, welkom bij het derde deel van onze Tsjechië / Oostenrijk / Duitsland / Zwitserland / Liechtenstein reis. We zijn inmiddels in Zwitserland op zoek naar het beginpunt van de Rijn. De eerste en de tweede aflevering, rechtsboven hier de i'tjes, ik zal er even naar verwijzen. In deze aflevering gaan we in ieder geval op zoek naar het beginpunt van de Rijn. De Thomaszee. En daarna is daar gaan we nog open, maar de kans is groot dat we weer terug gaan naar Friedrichshafen. Zie einde deel 2. En dat we daar naar Adventure Southside gaan. Een 4x4 outdoor beurs. Maar dat zien jullie dus waarschijnlijk ook in deze aflevering. Op weg naar het beginpunt van de Rijn. Boven. Kijk eens. De vuurtoren. Mooi, de vuurtoren. En wij gaan. Kijk eens daar omhoog. We gaan eens even hier kijken. We hebben net even gekeken. En we nemen deze route. Dat is een wat kortere route. Dat schijnt ook wat makkelijker te zijn. En wij gaan hier, ik weet niet of het zichtbaar is hoor, zo, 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 in ieder geval daar omhoog. Dan zullen we daar ergens wel die kant op moeten. Die paadjes daar komen we vandaan. Hier lopen alle koeien, gedreven. Even kijken, Petra, andere mensen en daarboven, ik zal maar even stil houden, daar moeten we naartoe. Heerlijk, oh zo moet het zijn, zo moet het voelen en zo moet je het beleven. Mensen, krijg je de kans, ga je hier naartoe, de Oberalpas, en laat het toe maar. Die lijntjes in de verte, daar kwamen we vandaan. Helemaal zo hier. Hier. En daar loopt iemand. En daar lopen mensen in de verte. En daarboven. En daar. En daar moeten wij ook naartoe. Och jongens. Hey Tim, daar waar ik staan jongen. Ik ben blij dat we dit niet gelopen hebben toen de tijd. Ja.
De bron van de Rijn, mensen. Wat gaaf. Wat gaaf, wat gaaf. Hé, hey, kijk eens, mensen. Dat is hem, hè? We zijn weer op weg naar beneden. Woehoe! Is er eentje blij? En dat gaat ook goed. Je moet alleen goed opletten waar je loopt. En voor de rest gaat dat wel. We zijn daar bijna, mensen. Daar in de verte. De vuurtoren en Defender. Wij hier. Tegen de mensen zeggen. Nou, dat was hem. Don't try this at home. Jawel, don't try this at home. Jawel. Leid het toe maar. De gouden tip, mensen. Mocht je het begin van de Rijn willen zien, dan ga daar naartoe. Dat is echt gaaf. 5 kilometer gelopen. Netto looptijd 1 uur en 40 minuten. Terug. Wild af. Ja, maar toch. We gaan weer naar de camping. Ciao. Nou, vandaag gaan wij weer terug naar Duitsland, richting Friedrichshafen. Want zoals ik al zei, gaan wij naar Adventure Southside. Pakken we deze reis gewoon nog even Liechtenstein mee. Gewoon even de grens over Liechtenstein in. Buurt Liechtenstein. Ja. Nog even de Rijn over. Ja, hier rechts. Zo, het breed hier. Oh ja, laten we het Rijn gaan. First in Liechtenstein. Zijn we daar ook even. Zoals ik al zei, gaan we naar Adventure Southside. Nou, geen aparte video van gemaakt, maar toch welkom, hè, bij Adventure Southside, de video. We staan op het kampeerterrein en dan blijven we 2 dagen. En er staan al verschillende outdoor gerelateerde 4x4 auto's. Hè, Defenders, nou, al wat groter spul, vrachtwagens. Hier blijven we, zoals ik al zei, 2 nachten. En nou, verheugen ons er wel op, eerlijk gezegd, moet ik zeggen. Maar kijk eens. Er komt wel wat regen aan, mensen. Dit trekt een beetje die kant op. Maar vanuit die kant komt wel wat slecht weer, had ik op de radar gezien. Maar dat maakt allemaal niet uit. De ochtend van de beurs. Het is al een stukje drukker geworden. Er staan wat meer auto's. Gezellige buurtjes gekregen. Bob de Roy is er ook met zijn vrachtwagen. Nou, we gaan nu naar de beurs.
We hebben een groot deel van de beurs hebben we al gezien, eigenlijk bijna alles. We hebben de Sunnyside. Dankjewel Phil en Caro. We hebben twee lampjes gekocht. Als we buiten zitten hebben we twee leuke lampjes. Dat is leuk om te zien. Best wel wat tussen haakjes bekende gezichten gezien van mensen die ik zelf al volg op YouTube. Ik vond het leuk om mensen van de Sunnyside te ondersteunen. Dus vandaar. Gisteren zijn we vertrokken bij Adventure Southside. Toen zijn we doorgereden naar deze camping. Camping Garden Walvis. Ik zet hier beneden nog wel even de coördinaten neer. Best een mooie camping. Goed sanitair. Vandaag gaan we naar de Rheinfall bij Schaffhausen in Zwitserland. En dit is onze ontbijt setup. We hebben al koffie gemaakt, maar we hadden geen brood meer. En het is vandaag maandag, maar gisteren was zondag, dus we konden geen brood halen. De winkels in Duitsland zijn op zondag altijd dicht. Dus we hebben vandaag broodje uit Omnia. En waarom zitten we eigenlijk binnen? Nou, het is nu droog, maar het heeft best wel wat geregend. Dat valt nu nog mee, maar het was behoorlijk wat, dus vandaar. We rijden op dit moment in Schaffhausen in Zwitserland. En hier maakt de Rijn een val naar beneden. Ik weet niet exact hoeveel hoogteverschil er zit, maar de Rijnval. Die willen we gaan bekijken, maar het is echt slecht weer geworden. Dus niet te zuinig. We hebben de bui even afgewacht. En op de achtergrond hoor ik al een waterval. Is dat mooi of is dat mooi? Ik weet je wat ik me net afvroeg? Hoeveel van deze mensen die hier komen kijken, zijn ook bij de bron geweest? En hebben erin gezwommen. Kijk eens mensen achter ons. Nice. Dat was een bezoek aan de Rijnval in Schaffhausen. Echt een aanrader. Hoop toeristen wel, maar... Weer een mooi spektakel om te zien. We zijn inmiddels met de laatste week bezig van onze vakantie. En we gaan nu richting Oostenrijk. Zien jullie vanzelf. Het is lang gereden. Regen gehad. Maar we staan nu voor één nachtje op Walsh Camping und Landhaus. Zo zitten we erbij. En dit is het uitzicht. Het is mooi, hè? Moet eens kijken. Bergen daar. Inmiddels is de zon nog even gaan schijnen. Goedemorgen. Het is goed beroerd weer hier. We gaan zo direct weer verder, pakken we dan alles wel nat in, helaas. We hebben een hele mooie tip gekregen voor een straat. Een mooie serpentinstraat. Afgezien van de regen, alles goed. Annie, Lucas, alles goed? Hey, waar zijn we? De Silvretta Hoogalpenstraat gaan we op. Met slecht weer, maar het schijnt wel mooi te zijn. We gaan hier weer lekker omhoog. Yep.
Hallo allemaal, weer even een update. We zitten in camping Lampenhuizen in Fuchs am Großglockner. De Großglockner, daar zitten we dus redelijk in de buurt. En daar gaan we de Alpenstraße overheen, de Großglockner Alpenstraße gaan we overrijden. En dan zit onze vakantie eens een beetje op, dan gaan we weer naar huis. Daar doen we ook nog een paar dagjes over. De beelden van morgen, die zien jullie hierna denk ik. Voor nu breiden we een einde aan. Wij beginnen met de Großglockner Hoogalpenstraße. Het weer, zoals het hoort, is natuurlijk weer heel slecht. Heel veel regen, geen uitzicht, geen zon. Dan is dit in ieder geval de kers op de taart. Waarom sta jij buiten? Omdat het lekker is in de sneeuw. Ik neem jullie mee. Kom. Kijk eens. Die weg. Daar kwamen we vandaan. En het sneeuwt gewoon. Even een tussenstationnetje. Tussenparkeerplaats. Die hebben haast. Voel je de warmte of niet? Ja, ja, ik wou zeggen. Hey, kijk eens. Laatste restje sneeuw. Ja. Kijk of ik erbij kan komen. Groundhog Day. Hey, dat hebben we toch een keer meegemaakt. Wat? Groundhog Day. Ik zal even laten zien waar we ongeveer zitten. Daar beneden, daar kwamen we vandaan. Boven, mooie bergen. We zitten op de Kaiser Franz Josef Höhe. En daar ergens, denk ik, dat is dat de Großglockner zit. Rechts van de gletsjer. Maar dan ga ik zo nog wel even zien. En hier heb je een restaurant. Kijk eens. Mooi, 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 mooi. Machtig mooi hier. Ook weer een aanrader. Toch? Nou, dat was een mooi hoog bezoek aan de Großglockner, de gletsjer en de bosmarmotten. Wij gaan weer met de afdaling beginnen, richting thuis. Maar hier is het echt een aanrader. Bij dit weer in ieder geval echt heel mooi. Laatste avond in Oostenrijk. Een wat simpelere maaltijd. Gewoon braadappeltjes, aardappeltjes. Appeltjes, braadaardappeltjes. Voor degene die veganistisch een keer een cornebleutje lekker vinden. En ik doe er zelf nog wat
witte bonen en tomatensaus bij. De maaltijd is klaar. Het drupt inmiddels een beetje. We gaan even lekker eten. En dan... Je hebt dik, hè? En dan zien we elkaar morgen weer. Ciao. Nou, zo snel kan het gaan, hè, mensen. Een nieuwe ochtend. Strak blauwe lucht. Wij zijn het inpakken. En... bijna klaar om te gaan. We laten de awning... Laten we nog even drogen. Lucas ligt lekker in de zon. Wij gaan beginnen aan een autorit van pak een beetje 400 kilometer. En dan hopen we net voorbij München, ergens in de buurt van Nuremberg, een overnachtingsplek te pakken. En dan morgen doen we nog zo'nzelfde stuk en dan zijn we zo goed als thuis. We gaan weer klimmen. Hallo lieve mensen. Wij staan naast de snelweg in de stromende regen. Om jullie te vertellen dat eigenlijk bij deze onze trip erop zit. Wij rijden vanavond nog naar huis, hebben we besloten. We hadden eerst het idee van we doen nog wel ergens een overnachting. Maar tot aan ons huis regende het alleen maar. En blijft het ook regenen. We hebben zoiets van dat gaan we gewoon niet doen. Dus we hebben nog een ritje van 1 uur of 3 tot 4 voor de boeg. Dan zijn we thuis. Nou, ik vond het in ieder geval heel erg leuk dat jullie er toch in onze gedachten bij waren. Na ons afscheidswoord komen nog de mooiste foto's van onze vakantie. Ja. En dan de compilatie. En dan bij deze bedankt voor het kijken. Een duim en een abonnee. Een duim. En een abonnering wordt op prijs gesteld. En dan zien we bij jullie bij een volgende video van The Bright Side of the Road. Doeg! Ciao! Thank you.